Blief SAH Herten stonden in de tweede klasse en kan RKSVN de nederlaag tegen Azerooi goed maken. Tegen Hunsel. Welkom bij 11 Sport. Voor vandaag een wedstrijd voor uit de tweede klasse. SAH Herten, de hoogspelende ploeg uit de gemeente Remin. Ze ontvangen vandaag Toes Limburgia. Dat is een ploeg die net als SAH in de middenmoot staat in die tweede klasse G. We gaan kijken wat er gebeurde. Allebei de ploegen hebben 10 punten als ze tegen een uitkomen. En dan is het een soort 6 punten duel. Degene die wint vandaag, die kan stiekem een beetje naar boven beginnen te kijken. En de verlezer die zal nog aan de bak moeten om niet in de onderste regionen te eindigen in die tweede klasse G. SAH Herten weet is wat het te doen staat als Limburgia op bezoek komt. De speler van de week deed alvast voor wie is de keeper van Limburgia kent verschalken. En nu is het dus de beurt aan de grote spelers van SAH om datzelfde te doen. Limburgia speelt in de rood-zwarte shirts tegen het vertrouwde groen-wit van SAH uit Herten. Limburgia afkomstig uit Brunsum, eigenlijk een traditionele eerste klasser. En dat is een pittige tegenstander, maar ook dit seizoen draait deze ploeg nog niet heel goed. En gaat de bal erin? Jawel, dat gaat achter de keeper. En dan klinkt het fluitje van de scheidsrechter. En dat gaat naar de grensrechter toe, die heeft het gezien. Is het dan boetespel geweest? En noemt de scheidsrechter dat signaal over. Ja, het lijkt er wel op. Het doelpunt wordt afgekeurd. En dan moeten we nog eens in de herhaling gaan kijken natuurlijk wat er precies gebeurde. Het doorkuppen, ja, en de speler staat inderdaad achter de verdediging. En daar heeft SAH dus heel veel geluk dat het niet al in de openingsfase op achterstand komt. Dan SAH. Kinderen, shot komen, dat komt er en dat gaat over. Shot was van Max Winter. Boeiende openingsfase dus. In de eerste minuten al gelijk het kansjes van beide kanten. En dus al in de eerste minuut een afgekeurd doelpunt. Dan moet de speler van SAH uitkijken. Dat is een fraaie actie van Imartini. Hij kan doorlopen en de redding is van keeper Ruud Schumann van SAH. Het gevaar komt dus vanaf de rechterkant. Voor doorzetten en dan kan Reno Zeekaf waarschijnlijk doorlopen, maar boetespel gevlacht. En dus wordt dit doelpunt ook afgekeurd. Was het wel boetespel? Een twijfelgevalletje. En dan staat in ieder geval het aantal afgekeurde doelpunten op 1-1. Lange bal maar weer eens. Achterin daar staat Olaf Mazier. Met de bal teruggelag. Moet er natuurlijk wel nog een voorzet komen. Die komt er dan ook. En gevaarlijk. Keeper Ruud Schumann moest ingrijpen. Limburgia opnieuw dun bij de openingstreffer. Keeper Randy van Haren heeft uitgetrapt en de bal wordt doorgekupt. Dan komt een enorme kans aan voor Limburgia. De voorzet afleggen en dan is het er wel raak. 1-0 voor Limburgia. Nu is er geen haaien meer aan. Vanaf de uittrap van de keeper van de gasten wordt er gescoord. En dan loopt de verdediging van SAH wel een heel groot gaat vallen. Jeffrey Geurts kost doorlopen. En de treffer wordt uiteindelijk gemaakt door de invaller Jeffrey Arends. Hij is al heel vroeg in de wedstrijd erin gekomen. Dat bleek dus een gouden wissel. SAH moet dus gaan terug doen. Dat kan misschien over de zijkant. Daar staat Benjamin Hompen en die haalt er het maximale uit. In dit geval is dat een corner. Strak voor. Iedereen over de bal her. Staat Benjamin Hompen nog. Komt nog een shot. En gaat de bal erin. Jawel, de gelijkmaker. Reno Zeekaf. 1-1. Let als instigste op eigenlijk op het moment dat dat shot van richting veranderd wordt. Hij stinkt dan nog geen boetespel. En dan raakt de bal precies op het goede moment aan. Om de keeper van Limburgia te verschalken. 1-1. En dan SAH dus weer terug in de wedstrijd. Dat lijkt me inderdaad een overtreding. Vrije trap gegeven voor Limburgia op een gevaarlijke plek. Dan komt de bal. De keeper zit mis en dan is het het doelpunt. 1-2 voor Limburgia. Opnieuw de gasten op voorsprong.
Dat lijkt me toch wel een kostbare fout van de keeper van SCH, Ruud Schumann. Die de afgelopen weken zo betrouwbaar stinkt te keeper. Nu zit er helemaal mis. Er staan veel spelers die allemaal de bal eigenlijk niet raken. En dan kunnen we het doelpunt dus op naam van Colin Winkes bij de vrije trap noemen. Eind 2 en opnieuw dus SCH tegen een achterstand aan te kijken. Hier is weer Imartini. Dit doet dat weer goed. De voorzet. Dat is het shot. Oh, en een prachtig doelpunt. Eind 3. Ineens op de sloef genomen. Opnieuw Jeffrey Arends die de bal binnen schiet. Boom. En één keer. En dit keer is keeper Ruud Schumann helemaal kansloos. En dan staat SCH tegen een eind 3 achterstand aan te kijken in de eerste helft. En dan weten ze het in Herten dat het de lastigheid wäre om die achterstand nog om te buigen in de tweede helft. SCH mist een hoop spelers. En dat is aan alles te zien. Wordt het nog erger voor Herten in die tweede helft. Goed verdedigende werk dit keer, maar dan wordt de bal weer niet weggewerkt. Oh, en dan kan bijna Olaf Mazier binnenscheten. En dit keer staat Ruud Schumann weer goed op te letten. Verkump en een vierde treffer. Herten op zoek naar de aansluitingstreffer. Eind 3, dan ben ze nog niet helemaal kansloos. Maar dit soort voorzetten, die bereiken de spitsen niet. En Herten is niet in vorm. Oh, daar komt weer een kans aan. Oh, de keeper is uit de goal. En gaat hij erin? Jawel, de bal gaat gewoon binnen. Oh, Herten, wat gebeurt er allemaal? Eind 4. Limburgia op een riante voorsprong. 10 minuten gespeeld in die tweede helft. En het lopje is bijzonder fraai, maar Jeroen Raats heeft het lopje gemaakt. En hij verschalkt keeper Ruud Schumann, die niet in zijn goal sting. En Herten vroeg zich af wie dat allemaal mogelijk is. Eind 4, dan wordt het wel heel lastig. Een overtreding gemaakt, Herten met de vrije trap. En de bal is wel te hoog. Hij moet een prooi zijn voor Randy van Haren. En ook Mark Helwegen komt er niet bij. Hij heeft zich in de 250ste wedstrijd voor SCH heel lang als voorgesteld. Wordt het dan nog erger? Mooie redding van keeper Ruud Schumann. Weer een aanval. Oh, bal gaat veel langs. Kansje voor Jeffrey Arends. Die bijna in de derde van de dag maakt. Oh, misgetrapt. Daar gaat Rick Linsen de fout in en daar kan de spits van Limburgia doorzetten. En in eerste instantie de redding nog en dan gaat er toch binnen. Olaf Mazier. Een van de Olafs die wel kunnen voetballen. Hij scoort de eind 4 voor Limburgia. En Herten staat nog een uur voetballen op een enorme achterstand. En een Zeepert. 5 doelpunten tegen binnen een uur voetballen. Dat is Herten al heel lang niet meer overkomen. En dat tegen een ploeg die eigenlijk op een gelijke hoogte staat in de stand. Komt er nog een eretreffer misschien voor Herten. Daar is Rico op het veld en hij schiet de bal via een speler over. Nee, het gaat niet lukken. Herten op een 1-4 achterstand en nog in het laatste half uur zal de ploeg niet meer gaat terug kunnen doen. Limburgia luidt de tuikenstand gaat vieren en Herten het geluk dat het bij 1-4 blief. En een Zeepert op eigen veld. En een wedstrijd om snel te vergeten vindt oogtrainer Peter Verstappen van Herten. Het is eigenlijk heel weinig goed gegaan. En je weet dat je een redelijke serie niet hebt gezet. Je krijgt lastige tegenstanders. En dan heb je wel eens wedstrijden die je heel snel moet vergeten. En dan hoop ik dat het deze ook maar moet zijn. Want ja, hier is niks goed gegaan. Ja. Je mist een paar belangrijke spelers, dat wel. Hè? In de as van het veld en de opbouw. Ja, dat zag je eigenlijk gedurende de hele wedstrijd dat je die spelers dan wel echt miste. Ja. We spelen een niveautje hoger, dus dan wordt er ook misschien iets meer verwacht. En dan niks ten nadeel van de jongens die gespeeld hebben. Want vorige week hebben we met hetzelfde team gespeeld. Hebben we, vind ik, een hele goede tweede helft gespeeld. Alleen, ik verschuil me nooit niet achter mensen die er niet zijn. Alleen, ja, je ziet wel dat je dan toch wel zeker tekort komt. En dan is het
ja, niet overtuigend genoeg. En dan zie je bij de tegenstander staan gelijk in de stand 10 punten. Dan weet je dat je deze wedstrijd wint, sta je goed bij en dan verlies je. En dan moet je weer opnieuw beginnen. En dan heb je volgende week ook nog een lastige tegenstander van onze boys. Julien zal misschien volgende week fit genoeg zijn. Ik heb hem ook bewust niet in laten vallen en heeft genut. Ja, Nicolas zeker niet. Tom misschien en Rinaldo waarschijnlijk. Ja, dat is wel een buikspier, dat is wel lastige blessures. Dus ja, het zijn vier jongens en ook die in de as spelen. Dus ja, ik zeg al, jammer dat ze er niet zijn, maar ja, we hebben ze nodig. Dat is een hele simpele conclusie en dat heeft niks met deze nederlaag te maken. Want je hebt één keer hopelijk in een seizoen een wedstrijd die je heel snel moet vergeten. En dan lukt niks, dan speelt iedereen beneden niveau. Ja, nee, dat is dan deze wedstrijd. Gaan we daarvan uit, dankjewel. Nou, graag gedaan. Kamerman Daan Kempen was bij RKSVN. Ze speelde een toetswedstrijd tegen RKHVC. Dat zijn twee ploegen waar wel sprake is van enige klassenverschil. HVC uit Hunsel in de onderste regionen terug te vinden van het amateurvoetbal in de 4e klasse D. De 6e klasse is er niet meer en dus speelt Hunsel in eenzelfde pool als RKSVN. En dat verschil werd al na een kwartier duidelijk. Paul Willems scoort de 1-0. De 2-0 is in de maak en daar gaat hier vallen. Matthijs Peulen, hij maakt het de tweede treffer van neer. Brengt de stand op 2-0. En na ongeveer een half uur spelen is het Ramon Berbe met de 3-0. Het zou nog erger worden voor Hunsel. Veurus scoort koploper neer de 4-0. Doelpuntenmaker is Matthijs Peulen. Dan bleef het even rustig, maar tegen de slotfase gevallen er toch nog een paar doelpunten. Ramon Berbe scoort de 4-0. Kan Hunsel dan nog gaat terugdoen? Kunnen ze de eer redden? Jawel, Dave van der Port, hij scoort de 4-1. Maar het zou daar nog niet bij blijven, want het slotakkoord wordt gegeven door deze speler van Neer, Lars Jansen. Hij scoort de 6-1. En daar zou het bij blijven. RKSVN verstevigt de koppositie nadat ze vorige week tegen Azerooi verloren. Ze hebben de eerste periode inmiddels al binnen. En daar kan Hunsel voorlopig alleen maar van druimen. Dit was LF Sport. Bedankt voor het kijken, Geer. Tot volgende week.